Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Psalm 119 vers 94. Ik ben uw eigendom, bevrijd mij. En het leerwoord komt uit Handelingen 12 vers 7. Ineens was er een licht in de cel. Er stond een engel van God en hij stootte Petrus in de zij. Sta op, Petrus, zei hij. Maak voort. Op hetzelfde ogenblik vielen de kettingen van zijn polsen. Een gezegende dag toegewenst.